Ze gaf iemand aan die nu vastzit wegens kindermisbruik, maar ze wordt nu wel uit haar huis gezet. Het heeft mij gewoon heel veel gekost, letterlijk. Ik voel me in de steek gelaten. En verder in deze uitzending. Meer duidelijk over doodsoorzaak Orca. En prachtlocatie nekt tennisclub. Goedenavond. Je denkt iets goeds te doen door je huisbaas aan te geven voor het bezit van kinderporno. Hij komt daardoor achter de tralies, maar dan word je zelf je huis uitgezet door de woningbouwvereniging. Het overkomt Vivian Rebel uit Ellewoudsdijk. Vivian ontdekte kinderporno op de laptop van de man bij wie ze een kamer huurde. Ja, in februari dit jaar heb ik inderdaad ontdekt dat hij zich bezighield met het bekijken van kinderporno. Mm-hmm. En heb je dat op zijn computer gevonden? Of? Op zijn laptop, ja. Ze schakelde de politie in. Uiteindelijk is de man aangehouden voor kindermisbruik in België. Maar nu hij vastzit, wil de woningbouwvereniging dat Vivian vertrekt. Zij vindt dat ze recht heeft om in de woning te blijven, omdat ze er al 2 jaar woont. De woningbouw zei in eerste instantie, je mag pas mee op het huurcontract als je 2 jaar ingeschreven bent. Nou, aan die regel heb ik me gehouden. Ja. En dat was afgelopen 19 september. Ja. En nu blijkt dat anders toch, volgens de woningbouw? Ja, de woningbouw die draait het allemaal om en die zegt vervolgens van nee, je had 2 jaar lang de huur moeten betalen aantoonbaar. Ja, dus dat betekent via de bank of waarin staat, oké, helft van de huur. Omdat de huisbaas in de schuldsanering zat, betaalde Vivian hem zwart. Er is dus geen bewijs dat ze huur betaalde. Ja, het is niet mijn schuld, hè, wat hier gebeurd is. Ja, het is gewoon, ik heb me, naar mijn mening, zoals een goed burger betaamt, heb ik gewoon een melding gemaakt. En ja, zo is het balletje eigenlijk gaan rollen. Wat vind je daar nou van, als je terugkijkt op wat er gebeurd is en hoe de woningbouwvereniging nu met jou omgaat? Ik voel me in de steek gelaten. Ik ken het niet anders voor. Want je dacht dat je iets goeds deed? Naar mijn mening heb ik ook iets goed gedaan. En zou je dit nou weer doen als je nu weet wat er met jou gebeurd is? Ja, absoluut. Tuurlijk. Ik zou het mezelf nooit kunnen vergeven. 2 deuren verderop woont een klein kind. Ja, en ik weet hier natuurlijk niet in het hele dorp hoeveel kinderen hier wonen. Maar als je dan zo extreem gevaarlijk bent voor de maatschappij, ja, dan vind ik dat heel normaal om dit te doen. Alleen het heeft mij gewoon heel veel gekost, letterlijk. De buren van Vivian steunen haar. Ze zijn boos dat zij moet vertrekken, terwijl ze een goede daad heeft verricht. Belachelijk. En waarom? Ik vind het echt onmenselijk dat iedereen de handen van de aftrekt van nou, de zaak is opgelost. Meneer zit in detentie en vanaf nu ben je in een reguliere zaak. En in december, einde verhaal, sta je op straat. Je hebt veel steun aan je buren, geloof ik. Ja, heel veel. Meer als ze zelf beseffen. Ja. En is dat nog een reden voor jou om hier graag te willen blijven wonen? Ja, absoluut. Dat is mijn enige reden. Omdat ik ken niet meer. Ik ben moe. De woningbouwvereniging zegt niet in te kunnen gaan op privé-kwesties, maar zegt wel dat mensen een huurcontract kunnen overnemen als ze 2 jaar op hetzelfde adres wonen en als ze kunnen aantonen dat ze hebben meebetaald aan de huur. En dat is bij Vivian Rebel dus niet het geval. De orka die zaterdag bij Cadzand-Bad aanspoelde was ernstig ziek. Het dier had ontstekingen in haar hartklep en hersenvlies en ze had een ernstige tandvleesontsteking. En dat is wel heel heftig om te zien. Alle haar tanden waren eigenlijk helemaal rot en ook helemaal los komen te zitten in haar kaken. Dus dat moet echt ongelooflijk pijn hebben gedaan voor het dier. En ze had dan ook niet gegeten, ze was ook vermagerd. Dus dat laat ook wel zien dat ze daar waarschijnlijk best wel last van heeft gehad. De orka was zeker 20 jaar oud. Wat de oorzaak van de ontstekingen is geweest, wordt pas over een paar weken of misschien zelfs maanden duidelijk. Dit is nu nog het straatbeeld in Renesse, maar vanaf vandaag sluiten de meeste winkels de deuren. Niet omdat ze dichtgaan, maar vanwege het milieu en om energie te besparen. Wat ga je ermee besparen? Ik denk een 10% op je stookkosten.
Zo'n dichte deur nodigt natuurlijk niet echt uit om binnen te komen. Maar daar hebben ondernemend Renesse en de gemeente iets op bedacht. Ruim 50 bordjes worden vandaag uitgedeeld om mee te doen met deze actie. En hoe meer winkels het doen, restaurants, dan wennen de mensen eraan. En dan gaan ze sneller naar binnen. En als iedereen dezelfde uitstraling heeft qua bordjes, dan denk ik dat het een win-win situatie is. Tennisvereniging LTC DOS uit Vlissingen houdt na dit jaar op te bestaan, na 75 jaar. De tennisbanen liggen op een prachtlocatie, achter het strand en de duinen. Maar dat blijkt nu de doodsteek voor de vereniging. Met een voorjaarsstorm komt het met de wind mee vanaf het strand, tegen de duin omhoog. Slaat tegen onze windvanger aan, windsnelheid gaat weg en al het zand valt mooi op de baan. Maar voor ons minder mooi. Dat zand komt in het gravel en bij een regenbuitje wordt de baan hierdoor een zwembad. Herstellen kost elke storm weer veel geld. Afgelopen jaar €13.000. Wat ik al aangaf, 20 kuub plus de toplaag eraf, want daar zit ook zand in. En er moet allemaal wat nieuw aangebracht worden, het gravel. En dan maakt de rekening €13.000. Ja, wat doet dat met jullie dat jullie nu gewoon moeten stoppen? Iedereen heeft hier wel een verhaal, hè, in de 75 jaar dat we bestaan. Dus dat doet heel veel met de mensen die hier heel graag tennisten, maar nu elders moeten gaan spelen. LTC DOS hoopt in de toekomst samen te gaan met de andere tennisvereniging in Vlissingen, de Schelde. De vrees dat het Delta Climate Center dat in Vlissingen moet komen op een fiasco uitdraait, wordt steeds groter. Het is een belangrijk onderdeel van het compensatiepakket voor de misgelopen marinierskazerne. En er ligt 68 miljoen voor klaar. Maar of het daadwerkelijk goed uitpakt voor Zeeland is nog maar de vraag. Er zijn vandaag vragen over gesteld aan het dagelijks provinciebestuur. Ik voorzie dat het een afgeslankt model wordt en ik heb er weinig vertrouwen in op dit moment. Zomer 2020. In Middelburg presenteert onderhandelaar Bernard Wientjes Wind in de Zeilen. Het compensatiepakket voor Zeeland voor de misgelopen marinierskazerne. Het Delta Kenniscentrum, dat op de Kenniswerf in Vlissingen moet komen, is een van de speerpunten van dat pakket. Goed voor 140 banen voor hoogopgeleiden, 200 extra studenten, nieuwe masteropleidingen en toponderzoek. Nu, meer dan 2 jaar later, is het centrum er nog steeds niet. Dat komt omdat de onderhandelingen tussen de oprichters uiterst moeizaam verlopen. Wel is er een aantal rapporten geschreven, maar die zijn niet openbaar gemaakt. Wij als staatsleden zouden graag geïnformeerd willen worden over wat er nou eigenlijk de afgelopen 2 jaar besproken is intern. We hebben daar recht op, openbaarheid van die stukken. Kunnen we ook onze meningen erover vormen. Voorop staat dat we goede faciliteiten in Vlissingen willen met een versterking van de Zeeuwse kennisinfrastructuur. Binnen Zeeland zijn de HZ's, Calda en UCR de oprichters van het centrum, dat inmiddels Delta Climate Center wordt genoemd. Buiten Zeeland zijn dat de universiteiten van Utrecht en Wageningen en het NIOS. Uit gesprekken die Omroep Zeeland heeft gehad met betrokkenen blijkt dat de universiteiten van Utrecht en Wageningen de overhand hebben gekregen in de onderhandelingen. Hierdoor bestaat de angst dat het geld wegvloeit naar die universiteiten en er voor Zeeland niet meer overblijft dan een klein onderzoekscentrum. Dus zonder 140 banen, zonder extra studenten en zonder faciliteiten hier in Vlissingen. Geen goede compensatie dus. Pro-Zeeland vermoedt dat universiteiten Wageningen en Utrecht eigenlijk de governance en de financiën naar zich toe willen trekken. Dat vermoeden bestaat bij ons heel erg. En dat Vlissingen en Zeeland er elkaar vanaf zal komen. Het is een compensatie voor een schandalig afblazen van de marinierskazerne. We laten ons geen 2 keer met een kluitje in het wind sturen. Pro-Zeeland heeft schriftelijke vragen aan het provinciebestuur gesteld over de interne rapporten. Die worden beantwoord op de eerstvolgende vergadering van Provinciale Staten en dat is op 10 november. Het was ook vandaag bijzonder zacht voor de tijd van het jaar. De temperatuur kwam op veel plaatsen rond de 20 graden uit. En dan 's middags ook nog een lekker zonnetje erbij. Dat was helemaal niet verkeerd. Morgenochtend langs de kust kans op een bui. Verder is het droog en is er vrij veel zon. Zondag meer kans op regen. Tot zover. Ik zie u graag morgen weer bij een nieuwe Zeeland Nu. Een fijne avond en ook alvast een goed weekend gewenst.